Als je vakantie bruut onderbroken wordt door de gevolgen van een grote brand. Ja, heel erg, want we hebben hier heel hard voor gespaard. Wij kijken al maanden uit om naar hier te komen. En verder in deze uitzending. Bouwen op het strand, waar begin je aan? En wat doen al die profclubs op Schouwen? Goedenavond. Het was een grote domper gisteren, einde van de dag, voor de duizenden gasten van vakantiepark Hof Domburg. Na de grote brand in zwembadcomplex De Parel zat het hele park zonder stroom, gas en water. En ja, wat doe je dan? We moeten nu barbecuen, want wij hadden heel onze frigo gevuld voor de volgende dagen te kunnen koken. Maar dat gaat nu ook niet meer lukken. Nee. Dus dat is ook allemaal verloren. Wij kunnen dat niet mee naar huis nemen, want dan wordt het slecht tegen dan. Zei vanmiddag, we hebben natuurlijk heel de middag heb je toch geen stroom en gas. En dus nu kwamen we van het strand en dan wilden we eigenlijk warm douchen natuurlijk. En ja, dat is niet mogelijk. Omdat duidelijk was dat de nutsvoorzieningen niet snel hersteld konden worden, werden alle mensen die een huisje hadden gehuurd verzocht om te verhuizen naar een ander vakantiepark of om terug te gaan naar huis. We hebben raad gevraagd hier aan de service point en die zeiden ook van ja, je kunt eventueel gratis naar een ander park of we mochten hier blijven of je kunt het park verlaten tegen een vergoeding. Dus ja, we hebben toch besloten om het park te verlaten. Ondanks het verzoek en het gebrek aan voorzieningen waren er toch diehards die de nacht gewoon doorbrachten op het vakantiepark. Ik zie dat je broodjes hebt gekocht. Ja. Je hebt hier dus overnacht. Hoe was dat? Ja, prima. Want je had geen stroom, geen water, helemaal niks? Jawel, ik zit op de camping. Ik heb gewoon stroom. Ik heb alleen geen warm water. Maar wel een waterkoker, dus op zich maar een beetje... Maar douchen, is dat een probleem? 'S Middags niet, want dan is het warm. Buiten dan. Maar het is even afzien. Maar ja, kamperen moet ook een beetje pijn doen, zeg ik altijd aan. We hebben geen gas meer gehad, geen warm water meer. Voor alleen maar gisteren. Okay. Maar onze nacht is vergoed. Dus veel last hebben we er inderdaad niet van gehad, eigenlijk. En vanmorgen, hoe was het toen? Gewoon opruimen, we hebben geen last gehad, geen douche gebruikt. Maar we hadden wel, hoeveel eieren? 24 eieren die we moesten weggooien. Oh, die al geklutst waren. En omdat we geen gas meer hadden, konden we die niet klaarmaken. Landal laat weten dat gas, water en stroom het inmiddels allemaal weer doen. En dat het park maandag zeker weer open gaat. Behalve natuurlijk het zwembad, de wellness en de bowlingbanen. Aan een grote bouwklus op het strand beginnen midden in de zomer. Het klinkt gek, maar Tennet doet het. Er moeten 2 enorme stroomkabels Zeeland inkomen bij de Veerse Gaddam. Het is een mega-operatie waar ook strandgangers veel van gaan merken. Een deel van het strand aan de Veerse Dam is de komende tijd afgezet. Hier worden damwanden gezet om stroomkabels aan land te laten komen. Na de bouwvak gaan wij boren en daarvoor brengen we deze constructie aan. Ongeveer 180 meter damwand die op het strand installeren om een beetje hoger te zitten om beschermd te zijn tegen de weersinvloeden. Zeeland krijgt 2 nieuwe stroomverbindingen van 2 nieuwe windparken op de Noordzee. Van windpark IJmuiden Ver Alpha en van Nederwiek 1. De stroomkabels van zo'n 200 kilometer lang moeten onder de Veerse Dam door en gaan via het Veerse Meer naar het Sloeggebied. Het wordt een grote klus. Heeft ook best wel impact hier op de omgeving natuurlijk. Het strand is een tijdje minder toegankelijk. Daarom gaan we hier ook hebben we een infopunt geopend, hierboven op de Veerse Gaddam. Ook om mensen te informeren van wat zijn we nou aan het doen. Mensen zijn altijd welkom. We hebben een buitenexpositie die 24/7 toegankelijk is. Aan de andere kant van de Veerse Dam, aan de achterkant van het Veerse Meer, is het werkterrein kaal gekapt. Vanaf hier gaat de boorinstallatie eind augustus gaten boren onder de dam door naar het strand. Is dat wel veilig? Dat is altijd spannend onder een waterkering doorboren in Nederland, want dat houdt heel veel mensen in Nederland droog. Daar hebben we natuurlijk wel over nagedacht. We gaan 30 meter ongeveer onder de waterkering door. En daar hebben we alle risico's bekeken. En we hebben daarvoor berekeningen gemaakt. En die berekeningen zijn ook getoetst door Deltares uit Delft. En daarmee hebben wij eigenlijk alles wel een beetje afgedekt. Werken op een populair strand als de Banjaard in de zomer is niet handig. Maar een andere keuze is er niet. We moeten buiten het stormseizoen werken. Dat is belangrijk voor de waterveiligheid. We werken hier op een waterkering. We moeten straks ook onder de waterkering doorboren. En dat mag alleen maar buiten stormseizoen. En dat betekent dus nu dat we in het recreatieseizoen moeten werken. Maar straks gaan we ook in het Veerse Meer werken. En daar gaan we juist
in het stormseizoen werken. Dus daar hebben mensen dan weer minder last van. Mensen kunnen nog steeds wel passeren, omdat we een calamiteitenstrook open houden natuurlijk voor hulp- en nooddiensten. En dat zorgt ervoor dat je toch op een beperkte manier er wel langs kan. Zeeland moet de komende jaren het stopcontact van Nederland worden. Dit is een van de grote projecten die de komende jaren op stapel staan. De kabels die hier onder de Veerse Gatdaan doorkomen te liggen, komen van 150 kilometer ver op de Noordzee. En de enorme hoeveelheid stroom die er doorheen gaat, die in Zeeland terecht zal komen, is bedoeld voor de industrie. Die daarmee kan vergroenen en uiteindelijk van het gas af kan gaan. Het hele project moet in 2030 afgerond zijn. Op korte termijn wordt een deel van de zeebodem voor de Schouwse kust verboden terrein voor vissers. Vlak voor de Brouwersdam wordt een groot stuk zee aangewezen waar helemaal niet meer gevist mag worden. Voor de kust van Walcheren komt een gebied waar geen bodemberoerende visserij meer mag plaatsvinden. Het kabinet wil zo een einde maken aan een jarenlange discussie over natuurcompensatie voor de Tweede Maasvlakte. Dat industriegebied werd aangelegd en er moest natuur voor terugkomen. Het Zeeuwse provinciebestuur zal niet blij zijn met het besluit. Vorig jaar nog riep gedeputeerde Johannes de Bat de Tweede Kamer op om de Voordelta beschikbaar te houden voor Zeeuwse vissers. Mensen stonden vandaag in de rij om een abonnement te halen voor de buitenbaden in de gemeente Terneuzen. Vanaf morgen is dat verplicht, anders kom je het zwembad niet in. Dat werd eindelijk tijd dat ze die maatregel namen. Want dan wordt het een puinhoop hier, ook hier in Terneuzen. Voor mensen dan natuurlijk, maar 1 keer of 2 keer naar het zwembad gaan is dat best wel duur. Ook als je een groot gezin hebt. Wij zijn nu met 5, komt het wel iets duurder uit. Er waren net als eerder incidenten in de buitenbaden. En door de dagkaarten af te schaffen hoopt de gemeente dat te voorkomen. Abonnees moeten zich registreren in het sportcentrum. Dan krijgen ze zo'n pasje mee en daar koppelen we dan de abonnementen op. En dit pasje moeten ze ook elke keer meenemen als ze komen zwemmen, want dat is de toegangsbewijs. En daar werken onze poortjes ook op. Een abonnement kost €52,50 en inwoners van de gemeente Terneuzen betalen de helft. Er komt een ander bedrijf op het terrein van Bulk Terminal Zeeland. Het failliete bedrijf in de Vlissingse haven waarvan de directie verdacht wordt van drugssmokkel. Bouwterminal gaat het gebruiken, een bedrijf in windmolens op zee. Bekend van de grote gele onderdelen voor windmolens. Het terrein zal door Bouwterminal gebruikt worden voor stortstenen. De strafzaak tegen de directie van Bulk Terminal Zeeland gaat in augustus weer verder. Schouwen-Duiveland is een populaire plek voor profclubs om zich voor te bereiden op het nieuwe voetbalseizoen. Er komen ook deze zomer weer clubs uit binnen, maar ook buitenland, zoals Norwich City en AEK Athene. De stichting Regio Voetbal Schouwen-Duiveland speelt er handig op in en heeft 2 eredivisieclubs gestrikt voor oefenduels met het Schouws elftal. Peter Verschoor en rechts van hem Ronald Zwager zijn de drijvende krachten achter de stichting Regio Voetbal Schouwen-Duiveland. Nou, ik heb nog wel, wat denk je, Manchester United of zo. City heeft ook wat Nederlanders. Misschien kunnen we daar nog eens sponsoren. Dat is wellicht een beetje overdreven, maar vorige zomer lukte het al om eredivisieclub NEC naar Bruinisse te halen. En dit jaar is de oogst dubbel zo groot. Met FC Volendam en FC Groningen spelen er deze maand 2 eredivisieclubs tegen het Schouws elftal. En dat terwijl de stichting pas 2 jaar bestaat. Beginnersgeluk of vakwerk? Een beetje van beide, denk ik, is het beste antwoord. Nou ja, we hebben natuurlijk geluk. Aan de andere kant, we werken er hard voor. We leggen gewoon veel contacten. We kijken gewoon in het netwerk, wie kennen we. Waar kunnen we die clubs benaderen. Simpel een mailtje sturen naar de algemene mailbox is natuurlijk niet voldoende. Dus je moet echt wel bruggen bouwen, verbindingen leggen tussen mensen. Netwerk onderhouden vooral. En ook gewoon niet opgeven na een eerste nee. Nee, moest er wel verkocht worden aan een profclub. Want nadat Volendam en Groningen waren vastgelegd, toonde ook AEK Athene interesse. Dat behoorde eventueel tot de mogelijkheden. Maar ja, goed, het vergt natuurlijk ook best wel een hele organisatie. En dan op een gegeven moment heb je te maken met vakanties, met spelers die weggaan. En dan, je moet ook weer zorgen dat dadelijk de spelers weer op tijd fit zijn voor de eigen club. Dus wat dat gaat zijn, nog wel even door kunnen gaan met een paar clubs erachter te plakken. Maar ja, dan komen we wel in de problemen met de clubs, zou ik maar zeggen. En dat is de bedoeling er niet van. Met de actieve stichting op Schouwen vallen spelers als deze Lucas Hansen met hun neus in de boter. Ja, ik was wel verrast, weer blij verrast. Gaaf potjes weer op het programma. Vorig jaar zat ik er voor het eerst bij.
En toen merkte je ook wel onderling dat dat echt wel gewaardeerd werd, dat je erbij zit en dat die potjes geregeld worden door de organisatie. Als jij even je verlanglijstje pakt, wat staat daar bovenaan voor de komende jaren? Waar moeten ze mee aan de slag hier? Ja, ik zou club als ADO Den Haag, als die weer in de Eredivisie zal spelen, zou ik gaaf vinden. Ja, wat is haalbaar en Feyenoord of van Ajax zijn natuurlijk heel tof zijn, maar dat zijn wel hele grote clubs, denk ik. Real Madrid mag ook. Dat mag ook, ja. Eerst maar eens FC Volendam, aanstaande woensdag in Oosterland. En FC Groningen op vrijdag 25 juli in Bruinisse. De dag begon met wolkenvelden, maar uiteindelijk kwam de zon tevoorschijn en werd het een mooie zomerdag met temperaturen tussen 23 en 26 graden. Komend weekend blijft het een beetje hetzelfde. Aan zee is het misschien iets koeler door de noordenwind. Ja, en over maandag hebben we het nog maar even niet. Voetballiefhebber, op onze site vind je de indelingen van het amateurvoetbal voor komend seizoen. Tegen welke ploegen gaat jouw favoriete club spelen? Je ziet het in de app en op omroepzeeland.nl. Tot zover. Morgen een nieuwe Zeeland Nu, maar dan om 6 uur. Tot dan. Goed weekend.